Nou, goeie, daar ben we dan. Welkom bij Oors Oors en bij de praatpaal, is die nou. En ik moet eigenlijk uitlezen wat gastvrijheid voor mij betekent. Gastvrijheid betekent voor mij een goed bakje koffie en een hoffelijke ontvangst. En aan het eind een lekker glaasje wien. En dat wie voor mij wel een beetje het verhaal. Nou, ik kom hier zomaar even aan omdat ik het in de kranten lezen hier. En dus vandaar dat ik even heel nieuwsgierig ben, maar ik vind het prachtig. Dus ik eerst de Friese gastvrijheid is dat iedereen in ieder geval om zelf wezen had. En wezen kennen mat. Dus geen bolstierige grutte dingen. Lekker eten en drinken. Wat ik mij dit Friese gastvrijheid heel mooi vind, is de Friese taal. Waardoor het altijd zo noffelijk is. Friese gastvrijheid betekent voor mij eerlijke mensen, nuchtere mensen, recht door zee en altijd iepensteend voor de medemens. Nou, ik ben heel erg vervreemd. Ik vind het een mooie taal, maar zelf kan ik het net zo best schreeuwen. Ik net lezen, ik bezit het al. Ik ben al mijn vrede boeken aan het lezen en zo. En het wordt al een beetje beter. En maar ja, wie ben je hier ooit kwam? Ik trouw je Sip, die maar naar die vrouwtjes daar te spelen. En nou, die zijn met me niet, maar eerst maar eens even. Als we me willen, dan mij hier wel even heen en gaan. Nou, ik zei dan over dat. En nog maar die famkes hier uit vrije, nog niet prachtig.